Welcome Ram Manson. It is the energy vibration lezing for October, November and December. Twin Talk 5 and Twin Talk. This is the last quartal from the year Twin Talk 5 en Twin Talk. Alright, Ram Manson. Ik moet best wel zeggen dat het is een zwaar periode voor jullie. Dat komt op zo. In de eerste maand, oktober, je zoekt advies. Je zoekt advies van wekens dat je hebt het best wel moeilijk. Je bent op zoek naar nieuw advies. Je bent op zoek naar helpen. Je probeert innerlijke balance te vinden in jezelf. Van wekens dat je bent op zoek naar some form of advies van iemand anders, oké? Ik zie dat sommige van jullie gaat yoga, gaat in jezelf gaan zoeken voor de antwoorden tot een situatie, een probleem dat je zit vast in, oké? Soms soort van beslissing dat je hebt in de verleden gedaan. Dus beslissing laat jullie nou vastzitten in een situatie. Dus moeilijkheid komt op voor jullie Ram. En het is door some sort of a beslissing. Zoals je bent op zoek naar je spirituality, naar je innerlijke krachten. Je wil connecten met je eigen zelf. Omdat je zit vast. Je zit vast met iets. En whatever je zit vast met, je zoekt een uitgangspunt om jezelf even verlossen. Oké, dus de maand van oktober is niet zo positief voor jullie van wekens dat hier is een situatie dat je moet even gaan balanceren uit. Je hebt het moeilijk, dus je gaat best wel op zoek naar some soort van advies. Sommige van jullie gaat kijken en gaat naar spiritualiteit om te zien hoe kom je uit of een probleem. In de maand van november heb je release. Je moet je ego release, oké. Dus het probleem voor sommige van jullie is dat sommige van jullie gebruiken je ego. En doordat je gebruikt je ego, je komt terecht in een problematische situatie waar u moet nou een oplossing hiervoor zoeken. Heel veel van jullie Ram mensen gaat recognize dat door de verbruiken van je ego kom je altijd terecht in issues, problemen, situatie dat heb je nou vast. Dus je zit vast in een situatie, moeilijkheden. Heel veel van jullie hebben issues en de issues hebben mee te maken met misschien beslissen wat je hebt gedaan om in een relatie, een samenleving, relatie met iemand of zo, of een connection met iemand in te gaan, dat nou ziet niet zo goed uit van wekens dat deze persoon of deze situatie zit vast, oké. Als we kijken, de maand van december, rough road ahead. Oké, de road verderop is moeilijker en het wordt moeilijk voor mannen in relatie, huwelijks. Oké, ik zie problemen in huwelijks en dat komt door de ego van de man. Dus hier kunnen jullie zien dat een man of iemand dat is getrouwd door zijn ego te verbruiken, oké, ze is nou terechtgekomen in some sort of a problematic situatie, oké. Dus we zien de energy of the magie in de maand van december. En in de maand van december, rough roads, tough, de weg is niet goed. Het is een moeilijke tijd om verder te gaan, een nieuwe start te maken. En het gaat affecten mannen 65 jaar ouder. Voor de rest van jullie zal best wel daar uitkomen. Maar mannen 60 jaar en ouder, die komen in zo'n huge problematic situatie. Van wekens dat ze hebben de verkeerde beslissing gemaakt. En door de verkeerde beslissing gemaakt, komen ze terecht. Some sort of a situatie, some sort of a beslissing wat ze hebben daar eerder gemaakt. Nou is
in problemen. Daar komen heel veel problemen in de huwelijks. Mensen dat is in een huwelijk, especially mensen dat is in een huwelijk. Je komt echt in een moeilijke tijd met je partner. Dus nu hebben wij een sens van, joh, als ik had geweten, sommige mensen dat is getrouwd, denk ja, waarom heb ik getrouwd? Als ik was vrij, ik kon doen wat ik wil. Dus hier is een issue dat komt op. En is door some sort of a beslissing om te gaan trouwen, on in some sort of a connection, om in some sort of a network te zitten. Omdat daar zijn zoveel mensen dat zitten bekijken. Ik ken in verschillende redenen, maar het heeft mee te maken met een connectie met een andere persoon. Dus dat is huwelijk, dat is contractual overeenkomst, dat is business, dat is samenwerking, noem maar het. Oké, ik ken ook dat je zit in some sort of a corporation institution. Heel veel van jullie gaat op zoek naar de antwoorden. Je gaat connect met je innerlijke kant om even uit te komen. Want ik zie dat sommige van jullie gaat adviezen even gaan vragen. Maar sommige van jullie gaat even voor jezelf nadenken. Wat is de juiste richting te nemen van nu, oké? Dus, Ram, het is innerlijke kracht. Je moet je innerlijke kracht vinden in deze kwartaal. Oké? Dat is de enige uitgangspunt dat jullie come out. Oké? Vanwege doordat de beslissing dat was gemaakt in het verleden heeft iets mee te maken met nou, de toekomst. En dit is zwaar. Dit is heel zwaar voor heel veel van jullie. Oké? En je zal wel een oplossing krijgen, dat wel. Maar om aan de oplossing te komen in december, komt je met een oplossing. Maar in de maand van oktober, november, in de maand van november, you recognize that there was an outside influence that influenced je leven and influenced alles around you. There was an outside influence. And the outside influence voor sommige van jullie kan gewoon je ego. Oké, want je ego is een ego-based situatie dat is niet geestelijk van binnen. Oké, het is dat je luistert niet naar jezelf en je co-creëer en creëer chaos in de vorm en de sense dat jij weet wat is best voor jezelf. Maar nu kom je achter dat nee. Oké, dus je gebruikt je ego-base om dingen te krijgen in je leven. En now recognize je dat, hey, het was niet de juiste beslissing. Dus ja, het is voor heel veel van jullie, je komt hier uit, maar het is moeilijk om overkomen de obstakels dat je krijgt in deze 3 maanden. Oké? En je moet iets release. En wat je moet release is de ego. Of de derde partij. Of the outside influence. That influence your world. Dat moet je loslaten. Oké? En als je dat niet loslaat, dan kom je hier niet uit.
Omdat je blijven in een spiral, de spiral dat daalt. Oké? Je daalt in een spiral als je niet loslaten die ego. Dus Ram mensen, het is zeer, het is zeer krachtig. Het is een period waar je moet innerlijke kracht gaan zoeken. En especially getrouwde mensen. Oké, als je samenleven voor meer dan 10 jaar, dan zie je dat als getrouwd. Dus als je bent samenleven met iemand voor meer dan 10 jaar, als je bent getrouwd, oké, dan heb je echt een probleem. En heel veel van jullie getrouwde mensen recognize that there was een derde partij, een outside influence in je leven, een derde partij, dat influence je leven met je man, met je partner. En daar kom je achter. Dus ik zie dat je komt daarachter, je gaat een eind maken aan this. Zodra je kan verder in de toekomst en have some sort of a balance in je leven. Oké? Dus ik hoop dat dit helpt. Namaste, tot de volgende keer.